Een heerlijk lunchbuffet met broodjes die de kinderen gisteren zelf hebben gemaakt. De kinderen die deelnemen aan de Roefelweek verzorgden een heerlijke lunch voor de ouderen. De reden daarvan, die is wel duidelijk. Ze hebben natuurlijk, denk ik, wel veel gedaan voor ons en dan moeten wij ook wat terug doen. Daarom hebben wij altijd eten gemaakt voor hun. Iedereen verdient wel iets om te krijgen eigenlijk. We hebben gesport, we zijn bij de bakkerij geweest, we zitten hier natuurlijk te eten. En vooral ouderen geholpen tot nu toe. Vindt u het lekker wat de kinderen hebben gemaakt? Ja, zeker. Het is heel gezellig ook. De sfeer en mooi weer. Dus wat moeten we nog meer hebben, hè? Het ziet er goed uit. Ze zijn erg creatief geweest. Met al die mooie broodjes. Kijk eens wat ik een bord heb. Hi. Er zijn veel activiteiten, zoals vandaag Levensstratego. We zijn net ongeveer een paar minuutjes begonnen, hè? Maar het is heel erg leuk. En met dit weer is één activiteit zeer gewild. Volgens mij gaan we ook nog zwemmen. Ik denk we gaan nog zwemmen. Ik denk bij Aqua Altena. Morgen gaan we naar de bejaardenhuis, denk ik. We gaan denk nog naar het zwembad. En nog meer hangen. Lekker hangen en chillen in de vakantie. Ja.